Deze video gaat over XRefs of External References. Niet elk project start van from scratch of van een start in ArchiCAD. Je zal regelmatig gebruik kunnen maken van tekeningen die al bestaan, van tekeningen die je via andere mensen doorkrijgt. En dikwijls zijn die in het AutoCAD-formaat, DBG of DXF. Je kan in ArchiCAD in principe een AutoCAD-tekening rechtstreeks openen, gewoon via het openmenu. En wat we hier laden is een AutoCAD-tekening, ondertussen al ongeveer 10 jaar oud, die ooit in een thesisproject is opgesteld. Het is een 2D-tekening, vooral lijnen, van een project van Tadao Ando in Mailam Rai, het Vitra-paviljoen. En op het moment dat je zo'n tekening opent, zie je dat je ArchiCAD tijdelijk een soort lege tekening start, die dan weer wilt sluiten en nadien de eigenlijke tekening opent. Je krijgt ook nog een opmerking dat ArchiCAD, om een beetje meer de interface van AutoCAD te simuleren, de achtergrond van de tekening op zwart kan zetten. Dat hoeven we hier niet echt te doen. En dat is het resultaat. De tekening is rechtstreeks geopend en geïmporteerd en ArchiCAD heeft een vrij goede DBG-importer, DBG of DXF. Dus je kan de tekening inladen en wat je krijgt zijn letterlijk de AutoCAD-entiteiten, 2D-lijnen, tekst, andere lijnelementen. Maar het bevat geen enkele 3D-informatie. Nu, het eerste wat je moet doen is de schaal controleren, voordat je aan iets anders begint. En dat doen we met het measure-gereedschap. We meten bijvoorbeeld hier een stuk van de wand, van die hoek bijvoorbeeld tot die lijn. En dan kregen we 40 centimeter. Dus deze tekening is correct ingeladen. Of het nu meter of millimeter was getekend, kan je in principe nog configureren bij de DWG-importer. En ArchiCAD gebruikt daarvoor, je ziet dat eigenlijk in het openmenu, als je een DBG laat via de settings, zijn er een aantal voor geprogrammeerd. Er is er eentje om te importeren, standaard een DXF naar, of DBG naar ArchiCAD. En hier zie je dat die ervan uitgaat dat de DBG in millimeter is gemaakt. Moest nu blijken dat dat niet klopt, kan je eventueel een duplicaat van de importer maken en die configureren dat die bijvoorbeeld in centimeter of in meter staat. Of je kan in ArchiCAD proberen met het verschalen. Maar het is gemakkelijker om het van bij de import direct correct te maken. Ziet u dat ArchiCAD de hele tekening in dezelfde oorsprong als die AutoCAD gebruikt had, geplaatst heeft. Als je gaat kijken wat die in die tekening zit, je kijkt bijvoorbeeld in de Navigator, zie je dat die tekening praktisch leeg is. Er zit nog een standaard gelijkvoorzin, een soort standaard 2D-3D, maar geen doorsneden of gevels. Het is geen BIM-model, het is puur een tekening. En het valt vooral op als je gaat kijken naar de attributen. Bijvoorbeeld als je gaat kijken naar de layer-settings. Layer-combinaties komen niet voor, omdat die niet uit AutoCAD-tekening ingeladen werden. Je ziet gewoon letterlijk de AutoCAD-layers. Er zijn er nog een paar bijkomende layers. Dat heeft te maken met een van de add-ons die hier in ArchiCAD geïnstalleerd is. Dus letterlijk de AutoCAD-layers zoals die in AutoCAD gebruikt werden. Ik kan ze blokkeren, kan nieuwe layer-combinaties maken. Je merkt ook, als je bijvoorbeeld naar de lijntypes gaat kijken, ArchiCAD enkel een standaard stippenlijn vanuit AutoCAD-tekening. Een dash 2 is geen standaard ArchiCAD-stippenlijn. En een volle lijn die er altijd in zit. En op dezelfde manier, als je naar de arceringen gaat kijken, waren de standaard solid fills van ArchiCAD, maar geen enkele van de AutoCAD-arceringen was hier ingeladen. Vermoedelijk ook omdat in de tekening eigenlijk niet gebruikt werd gemaakt van arceringen. En bij de composites merken we wel een aantal composites die komen uit de ArchiCAD template. Maar tegelijkertijd zijn die niet helemaal correct geconfigureerd. Omdat bijvoorbeeld de arceringen niet voorkomen. Omdat de lijntypes niet voorkomen. Dus je merkt, je krijgt wel een ArchiCAD project, maar eigenlijk helemaal niet opgebouwd zoals we ermee willen verder werken. Dat geeft heel wat problemen. En het is sterk af te raden om in deze tekening een heel gebouwmodel op te zetten. Je kan wel die tekening gebruiken om bijvoorbeeld de AutoCAD-tekening te bewerken met de gewone tekengereedschappen van ArchiCAD en die eventueel terug op te slaan als een AutoCAD-tekening. Een beetje opletten bij de correcte instelling van de translators, maar op die manier kan je eventueel AutoCAD-tekeningen aanpassen zonder dat je de functionaliteit van ArchiCAD voor het 3D-gebouwmodel hoeft te gebruiken. Er is echter een tweede techniek die aan te raden is als je werkt met externe tekeningen in AutoCAD-formaat. En als je toch een BIM-model wilt opbouwen. En dat is te werken met de zogenaamde XREF of External Reference.
Het is een technologie die in AutoCAD ook bestaat, namelijk om tekeningen aan een andere tekening vast te hangen, aan een andere tekening vast te koppelen. Wat is het grote verschil? Als je dat in ArchiCAD toepast, kan je werken vanuit de willekeurige ArchiCAD basistekening, een basismodel, en kan je de externe tekening eraan gaan koppelen. Wat we gaan doen is gewoon vertrekken van een standaard lege ArchiCAD tekening, hoef je deze AutoCAD tekening niet te bewaren, en aan die tekening, die de volledige template volgt, dus met de het laden van de juiste layers, het laden van de juiste gebouwenstructuur, de juiste lijntypes, dus alle attributes die eigenlijk correct zijn geconfigureerd. Dit is een veel betere basis om in te vertrekken. We kunnen opnieuw aan die tekening, die AutoCAD-tekening, gaan hangen als een external reference. XREF. Dan kunnen we naar browsen. Diezelfde tekening die we daar juist ingeladen hebben, als DWG-tekening, kunnen we als XREF gaan laden. Insertie point gaan we gewoon overnemen van de tekening. Schaal gaan we niet veranderen, rotatie ook niet. En dan zien we dat we hier eventueel een van die translators kunnen kiezen, maar de standaard import is in de meeste gevallen goed geconfigureerd. Tenminste, als je zeker bent dat de schaal klopt. En anders kan je het eens testen, zien wat de schaal verkeerd is en eventueel via de schaal setting eventueel nog van afwijken. Ik koppel die tekening, die wordt aan de ArchiCAD tekening gehangen. En op zich lijkt het min of meer op hetzelfde resultaat, maar je behoudt de hele goede opbouw binnen ArchiCAD met de composite structures, met de line types en met de alle verschillende settings. En nu gebruik je die tekening echt als een underlayer of als een onderligger. Je ziet ook in de layerdialoog de gewone ArchiCAD layers bestaan en op het einde zijn de extra layers vanuit AutoCAD ook nog eens gekoppeld. Dus je kan ze ook gaan tonen, gaan verbergen. Je kan ze mee opnemen in een leercombinatie, bijvoorbeeld een specifieke leercombinatie met AutoCAD layers, zichtbaar of juist onzichtbaar. Zodat ze bij de output niet zichtbaar zijn, maar je kan ze gebruiken als onderlegger. En onderlegger wil zeggen dat ook de cursor springt naar eindpunten. Je kan zaken afmeten. En je kan bijvoorbeeld bij het tekenen van de muren gebruik maken van het snappen in ArchiCAD. We gaan een buitenmuur tekenen. En als we... We kunnen eigenlijk die buitenmuur overnemen. We gaan bijvoorbeeld hier een ander materiaal, dat het in beton is opgebouwd. We gaan hoogtes hebben voorlopig nog niet ingesteld. En we kunnen ook via de composites gaan kijken, de algemene buitenwand. Die kunnen we gaan corrigeren. En dan gaan we bijvoorbeeld zeggen dat die laag prefabbeton heeft van... In dit project was dat 17,5 centimeter. Dus te snel geklikt. Achtergrondkleur van de arcering terug op pen 91 zetten. Er is geen luchtspouw, dus die skin kunnen we verwijderen. Dan de isolatie kunnen we behouden, maar aanpassen. Het was maar 5 centimeter. En dan de laatste skin was ook een laag in. Die noemt prefabbeton van 17,5 centimeter. We hebben een totaal wandpakket van 40 centimeter dik. Dan kunnen we daarmee gaan modelleren. En dat al de lijnen van AutoCAD behouden blijven, merken dat we perfect nauwkeurig kunnen tekenen. En dan kunnen we gewoon de hele contour gaan traceren om het gebouw helemaal te reconstrueren. Ja, dit was een buitenmuur, dus daar zullen we eventueel een andere samenstelling voor moeten selecteren. We gaan natuurlijk hier heel het gebouw gaan opbouwen. Gewoon een aantal elementen. Bijvoorbeeld hier willen we een boog tekenen. Daar terug een rechte lijn, een rechte muur. En eventueel nog een klein stukje van die andere muur om de basis een beetje op te bouwen. En dat is eigenlijk voldoende. Dus een XREF is een externe tekening gekoppeld aan de ArchiCAD tekening met behoud van de hele AutoCAD structuur wat die tekening betreft, maar kan toch werken binnen de correcte ArchiCAD structuur. Je merkt als je nu in het 3D-venster gaat kijken dat enkel de ArchiCAD-elementen zichtbaar zijn.
Het hele AutoCAD-gedeelte, de 2D-tekeningen, zijn niet zichtbaar in het 3D-model. En via een leercombinatie kunnen we die ook perfect uitschakelen, zodat we enkel de zuivere ArchiCAD-model overhouden. Maar op elk moment kunnen we de AutoCAD-leers terug tevoorschijn halen als onderlegger om nauwkeurig te kunnen tekenen.